Tjibbe Dokema, Wetterpoort Show Snits. Ja, het is een trieste zaak. Het is het zoveelste telefoongesprek dat Tjibbe Dokema het houdt. Dat biedt er meestal teleurstellen mat. Want de 58e editie van de Wetterpoort Show, een show met Plomvee en Knien, gaat net terug. Nou, we balen verschrikkelijk. Wij er net alleen wij, maar het hele bestuur. Ja, ben je hier maar bezig om deze show in elkaar te zetten. Je zwaar je dat je vrijwilligers, dat die er al bij binnen. Met de screwers komen, met de voorbrengers komen voor bij de knieën. Nou, dat alles op regel is. En dan hoop je, en moet je het opbouwen, dat je een hele mooie show draaien kunnen. Ja, en dan is dit een verschrikkelijk baal. De show zou van Thomas die al in een Hallie Snits houden worden. Maar het risico is te groot dat er een nieuw verkeersverbod komt. Dan kunnen de bisten geen kant op. Dat zou betekenen dat de hal langer hierd worden moet en er moet extra fretten voor de bisten regelen worden. Een extra kostenpost dat de organisatie geen geld voor had. Dan naar Acosu Biljout. Daar moeten ze goed 15 bistensoorten naar binnen halen en dus is er voor het publiek minder te zien. Daarom rekent de bistentuin een legere entree. Maar het belangrijkste is dat de bisten veilig zitten. Nou ja, je schrikt eerst natuurlijk. Je gaat denken van wat betekent dit voor de dieren, voor ons park, voor onze bezoekers. Gelukkig kunnen we gelijk terugvallen op de protocollen die we hebben. En die hebben we ook gelijk in werking gezet. Nou, die protocollen houden bijvoorbeeld in dat een gedeelte van onze dieren naar binnen toe moeten. Die staan dus zeg maar zogezegd in de verbindenverblijven. En dat hebben we gisteren gelijk uitgevoerd uiteraard. Wil je toch vogels zien, dan kan het nog wel. Net alle soorten wat er verplicht binnenhouden worden. Ja, er zijn een aantal vogelsoorten die vallen niet onder dit protocol. Dat zijn bijvoorbeeld de watervogels en de nandoes, de emus. En die mogen gelukkig gewoon buiten blijven. Alle binnenborkerijen in onze provincie moeten de komende dagen dit waren echt dicht houden voor het publiek. Daarom hadden meesten, zoals hier in Ljouwt, het stek op slot.